Het is goed in het eigen hart te kijken, nog even voor het slapen gaan. Of ik vandaag raad tot avond geen enkel hart heb pijn gedaan. Heb ik geen ogen doen schreien, geen weemoed op een wezelij, of ik aan liefdeloze mensen een woordeke van liefde zei. En vind ik in het huis mijns herten dat ik een droefenis genas, dat ik mijn armen heb gewonden rondom mijn hoofd dat eenzaam was. Dan voel ik op mijn jonge lippen die goedheid lijkt een avondzoen. Het is goed in het eigen hart te kijken en zo zijn ogen toe te doen.